Hi, ik ben Saskia. En ik ben Kjeld. Vandaag nemen we jullie mee voor een reis door Nederland. Dat doen we met behulp van een quiz. Maar geen gewone quiz, nee, een hele bijzondere. Er zijn dingen die zijn waar. Maar sommige dingen zijn ook niet waar. Nummer 1. Meer dan de helft van Nederland ligt beneden de zeespiegel en zou onder water lopen als we geen dijken of duinen hadden. Waar of niet waar? Meer dan de helft. Weet je het zeker? Nederland ligt aan het water van de Noordzee. Vanuit de lucht kun je goed zien hoe vlak het is en dat je er overal water tegenkomt. Nederland betekent laagland. Grote delen, meer dan de helft, liggen zelfs nog lager dan de zee. Dijken, duinen en sluizen moeten ervoor zorgen dat het water niet het land instroomt. Als die dijken en duinen er niet zouden zijn, zou een groot gedeelte van Nederland al gauw onder water lopen. Het is dus waar. Weet je waar we zijn? Nou. Op het laagste punt in Nederland, onder de zeespiegel. Nederland is het op twee na dichtstbevolkte land ter wereld. Met z'n 16 miljoenen leven we op dat kleine stukje aarde. Om al die mensen een plekje te geven, hebben we meren of delen van de zee afgesloten en leeggepompt. Daar konden nieuwe huizen gebouwd worden en zo wonen er nu dus mensen op de bodem van het meer. Om het droog te houden moeten deze lege meren, polders, dag in dag uit leeggepompt worden. Vroeger gebeurde dat met windmolens, maar machines hebben dat zware werk nu overgenomen. Dit zijn onze moderne molens. Ze worden gebruikt om energie op te wekken. Dat water is niet alleen een vijand, maar ook een vriend. Het is handig voor vervoer van spullen. Of gewoon voor je plezier. Er is water genoeg hier. Het nadeel van al dat water bij ons is wel dat je er steeds overheen moet. Er zijn dan ook overal bruggen om aan de overkant te kunnen komen. En waar geen brug is, kun je met de pont naar de overkant. Of met de palstok. Oké, nu jij, Boepka. Nummer 2. Kinderen in Nederland kunnen vanaf hun geboorte al heel goed zwemmen. Waar? Of niet waar? Zal ik je even helpen? Door al dat water om ons heen zijn Nederlanders goede zwemmers. Dat gaat in zo'n waterlandje eigenlijk helemaal vanzelf. Nog voordat ze kunnen lopen, kunnen kinderen al zwemmen. Dat hoeft niemand hier te leren. Dat is niet waar. Nee, net als leren lopen moet je natuurlijk ook leren zwemmen. Ook in Nederland. Maar omdat water ook gevaarlijk kan zijn, je kunt verdrinken, vinden we het wel belangrijk dat kinderen al heel vroeg leren zwemmen. Als baby leren veel kinderen al dat je van water niet bang hoeft te zijn. Dan gaat het leren zwemmen een stuk makkelijker. En zo krijgen elk jaar 500.000 kinderen rond hun 5e hun eerste zwemdiploma. Hé, hey, waar zijn mijn klompen nou? Daar in het water, sukkel. Kijk, dat vind ik nou echt mooi van die dingen. Die blijven gewoon drijven. Nummer 3. Om geen natte voeten te krijgen, lopen alle Nederlanders op klompen. Waar of niet waar?
Alle Nederlanders dragen klompen, van politieagent tot manager. Het voordeel hiervan is dat ze blijven drijven. Met al dat water in ons land is het dus ook veilig om klompen te dragen. Altijd en overal. Dat is dus niet waar. Nee, dat is natuurlijk onzin. Mensen in Nederland dragen gewone schoenen, net als iedereen. Het zou trouwens ook wel een flinke herrie geven, al die klompen. Maar toch, sommige mensen dragen ze wel. Want je houdt er wel warme en droge voeten in. En al die andere klompen worden alleen nog maar gemaakt voor de toeristen. En niet alleen om op te lopen. Nou, kom op, Sergei, waar wacht je nog op? Ik wacht totdat het winter wordt. Dan kan ik er overheen schaatsen. Watje. Nummer 4. Waar veel water is, is 's winters ook veel ijs. Geen wonder dat er hier veel geschaatst wordt. Waar? Of niet waar? Schaatskampioenen kweek je niet zomaar. Al sinds 1947 probeert het Rijk het schaatsen te stimuleren. Een gemeenteambtenaar bezoekt elke pasgeborene om hem of haar een paar schaatsen cadeau te doen. Niet waar! Het is wel waar dat schaatsen al heel lang populair is in Nederland. Bijna iedereen doet het. En we zijn er behoorlijk goed in. Hier schaatsen de toekomstige wereldkampioenen. Ik heb trek. Jij? Ja, zou je het uit je muur halen? Ja, lekker. Nummer 5. Nederlanders zijn dol op snacks. Net als bij deze geldautomaat kun je bij ons ook snacks uit de muur halen. Waar of niet waar? Maar hoe heten nou al die Nederlandse snacks? Een kaassoufflé. Een frikandel. Een kroket. Een gehaktbal. Warme schijf. Het is dus waar. Maar we hebben nog meer lekkers. Vis is misschien niks bijzonders. Maar rauw? Ja hoor, een haring eten we het liefst met huid en haar op. En dan is er nog die andere lekkernij, drop, waarvan we niet genoeg kunnen krijgen. We eten met z'n allen zo'n 75.000 kilo per dag. Of zouden ze die rolletjes... Plakt aan mijn beugel. Heerlijk. We eten natuurlijk niet alleen tussendoortjes. Bij het ontbijt of de lunch hoort een lekkere witte of bruine boterham. En die beleggen we het liefst met hagelslag... gekleurde hagelslag, pindakaas, kaas en natuurlijk melk erbij. Hé, hey, waar is mijn fiets nou? Weet je wel zeker dat je hem hier had neergezet? Ja, want die stond naast die van jou. Nummer 6. Er zijn meer fietsen dan inwoners in Nederland. Waar of niet waar? Fietsen, dieven. Waar is die nou? In Nederland wonen 16 miljoen mensen en er zijn ongeveer 16 miljoen fietsen. Dat betekent dat iedereen er wel eentje heeft en soms ook wel meer dan één. Het antwoord is dus... waar? Waar dan? Hij is gewoon gejat!
Nederlanders zijn gek op fietsen. We hebben ze in allerlei soorten en maten. Voor ouders met lastige kinderen, voor luie mensen en voor nog luiere mensen. Er zijn meer fietsen dan auto's. In het verkeer zijn er dan ook aparte voorzieningen voor getroffen. Gescheiden fietspaden, fietsvoorsorteervakken en stoplichten. En zelfs als we een ander vervoermiddel kiezen, kunnen we niet zonder onze trouwe vriend. Kjeld, hier staat die sukkel. Je moet gewoon uit je doppen kijken. Over trouwe vrienden gesproken. Getver! Nummer 7. Elke hondenbezitter is verplicht poep van zijn eigen hond op te ruimen. Waar of niet waar? Je moet ook uit je doppen kijken. Het is dus waar, maar niet iedereen houdt zich eraan. Er zijn heel wat honden in Nederland. Leuk, maar al die honden moeten natuurlijk ook ergens poepen, het liefst buiten. En dat kan wel eens te veel worden. Soms moeten ze dan ook uit woonwijken worden geweerd. Maar er zijn ook nog andere maatregelen. Een schepje of een zakje meenemen als je je hond uitlaat. Of op het speciale hondentoilet. En dat speciale toilet wordt dan weer schoongemaakt door een poepopruimmachine. De meeste buitenlanders kennen Nederland vooral door onze tulpen. Tulpen. Hoe zeg je dat in het Nederlands? Tulpen. Alsjeblieft. Dankjewel. En kaas natuurlijk. Hoe zeg je kaas in Nederland? Kaas. En klompen. Hoe noem je die bij jullie? Klompen. Maar tulpen, kaas en klompen zijn meer voor de toeristen. Want Nederland is toch vooral een land van water. Water en nog eens water. Oh ja, en honden natuurlijk. En fietsen. En vooral veel mensen. Veel mensen die het best leuk vinden om hier te wonen. Komen jullie nog een keer kijken? Dan laten we jullie de rest zien. Doei!